Zoend dit hier is er een nijplak van campers onder Ije in Dokkum. Mooi uitzicht en plak van 5 campers van gemiddeld formaat. Maar voor grote campers van de meters 10 is het er krap en het is al heel een daldreig om er fatsoenlijk te komen. Daar kwamen klachten over. Tot vorig jaar mochten je extern op het Kalkhuisplein hier in Dokkum. Daar stien meesten met een vrij grote camper en die waren voortgestuurd door de havenmeester die het daar ook giet. En die joeg aan dat ze naar dit nieuwe camperplak moesten gaan. Maar toen zeiden die meesten, ja dat willen we op zich wel, alleen nog wij krijgen de draai net met ons camper, wij hebben een vrij grote camper. Dus nou ja, dat gaat net. Nou, dan moet je echt uitkijken. Van net op de hoek van die inrit staat ook nog een verkeerspaal of zo van een camper. En dat is nogal moeilijk. Ik kan me voorstellen dat heel veel mensen daar schade op lopen. Ja, als je nog een stukje langer bent eventueel, dan kan je daar moeilijk de bocht maken blijkbaar. Dat is nu, dan gaat het nog, maar als het een beetje glad is in de winter of zo, dan is het helemaal gevaarlijk natuurlijk. Dan zou je hem ontwijken. Dan zeg je van nou daar maar niet. Ja, dat is het probleem eigenlijk. Dus wat wil je hem dat het boord opschoot? Ja, dat zou praktisch wezen, denk ik. Het boort een paar meter de andere kant op en dan is volgens mij het probleem opgelost. Dongeradeel Sociaal had het gemeentebestuur vregen om er wat aan te doen. Ook op het plak zelfs moet je goed uitzien bij het plaatsen en keren van de campers. Het hangt af hoe het staat. Als je nou bijvoorbeeld een beetje scheef staat en als die staat deze kant op, ja, dan is het moeilijk achteruit rijden. Ja. Maar dat is op heel veel camperplaatsen zo. Maar in goed oel is, komen de camperaars daar wel uit. De buurman gaat eerst weg en dan kan ik er heel makkelijk langs. En dan gaan we lozen en dan gaan we naar Zwarte Haan.